Começou a corrida à compra de fogo de artifício nos Países Baixos, provavelmente pela última vez. Dit is denk ik het laatste jaar afsteken en dan is het klaar. Uma nova lei já aprovada por ambas as câmaras do Parlamento deverá entrar em vigor no próximo ano e proibir a venda de fogo de artifício. As pessoas podem comprar fogo de artifício de consumo autorizado até à noite de quarta-feira, 31 de dezembro. Os grupos industriais afirmam que as encomendas antecipadas são mais elevadas do que o habitual e os retalhistas esperam fortes vendas no último dia do ano. Ja, eigenlijk wel jammer. Toch wel een traditie, vind ik. Ik vind het op zich wel jammer dat het een beetje fysiek wordt door een kleine groep. Maar voor deze jongens is het een kleine vuurwerk al volgens mij niet zo kwaad. Maar ja, het is wat het is. Ik zou zeggen dat de politiek onder druk heeft gereageerd, denk ik. Tuurlijk, we vinden altijd ongelukken plaats. Maar de meeste ongelukken gebeuren in mijn optiek met illegaal vuurwerk.